bedrukt door een zware last. Hij heeft mij gezonden om aan gevangenen vrijlating bekend te maken, om onderdrukten heen te zenden in vrijheid, Lucas 4 vers 18 en 19. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Jezus is de zoon van Kerstmis. Zijn aanwezigheid in deze wereld heeft een betekenis, zoals we in de lezing van vandaag lezen. Christus kwam naar deze wereld om de hoofden op te heffen van hen die gebukt gaan onder zware lasten. Jezus citeerde de woorden van de profeet Jesaja om de missie aan te kondigen die onze hemelse Vader hem aan de wereld had gegeven, om goed nieuws te brengen aan de armen, om aan gevangenen vrijlating te verkondigen en aan blinden het herstel van hun gezicht, om verdrukten heen te zenden in vrijheid, Lucas 4 op 18,19. Jezus kwam om onze lasten weg te nemen, zodat wij ons hoofd kunnen opheffen en hem kunnen verwelkomen. Ik nodig de Heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen, onder een zware last gedrukt, de zonde van de wereld verstrikken, toen kwam ik tot Jezus, hij heeft mijn hele leven veranderd, ontmoet mijn redder, omdat hij mij geheiligd heeft, ik blijf hem prijzen, ik prijs God voor eeuwig, hij raakte aan, hij brengt vrede in mijn hart, alles is veranderd en ik weet, hij raakte mij aan en werd nieuw. Waarom kwam Christus als de zoon van Kerstmis naar de aarde? In Lucas 19 vers 10 zegt Jezus, de mensenzoon is gekomen om te zoeken en zalig te maken wat verloren was. Het woord zoeken verwijst naar Jezus, pogingen om mensen te bereiken. Zoals een herder 99 schapen achterlaat om het verdwaalde schaap te zoeken, zo gaat Jezus liefdevol op zoek naar ieder individu dat van hem gescheiden is. De zonde heeft de mens gescheiden van zijn hemelse Vader, met als gevolg geestelijke dood en eeuwige straf. Door zijn dood en opstanding bood Jezus echter een weg naar redding voor deze verloren mensen. Hij nam de straf op zich die wij verdienen, zodat iedereen die in hem gelooft, niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Dus, wat een geluk dat ik een gelovige ben. De komst van Jezus getuigt van oneindige nederigheid en liefde. Hij verliet de glorie van de hemel, nam de gestalte van een dienaar aan en werd in nederigheid geboren. Hij deed dit enkel en alleen voor zijn eigen eer, om dicht bij ons te komen en het menselijk lijden te voelen, en om iedere gelovige te leren hoe belangrijk nederigheid en opoffering zijn bij het dienen van anderen. Jezus komt om ons eraan te herinneren dat de verlossing gekomen is, en wij worden uitgenodigd om dit geschenk met een open hart te ontvangen, wij worden geroepen om Jezus' missie op aarde na te volgen. Amen. De inspiratie van vandaag is, om hemelse vreugde te ervaren, moeten we onze ogen op Jezus richten. Beban berat, dosa dunia menjerat, lalu ku datang pada Yesus, Dia Puja